Gerrits is zo'n februari directeur. Daarna is er een soort onrust ontstaan. Twee directeuren worden schorst, rechtszaken verlen en het vertrouwen van de ondernemingsrie in de Raad van Commissarissen is op zijn. En Joet kwam er een WhatsApp-berichtje van de directeur. Nou, vanmorgen hebben wij vanuit de organisatie moeten vernemen dat er een WhatsApp-berichtje is gestuurd. Dat de heer Gerrits tijdelijk fysiek afstand neemt van de organisatie en alleen bereikbaar is per e-mail. Hij had dat zelf via de WhatsApp teruggestuurd. Zelf via de WhatsApp doorgestuurd. Wij als ondernemingsraad zijn officieel helemaal nergens van op de hoogte. Ja, het is gewoon heel bizar. Gerrits had melden dat de Raad van Commissarissen in voorkomende gevallen de leiding neemt. Maar daar kan geen sprake van wezen, zei de OR. Nee, dat kan niet. Statutair is het een en ander erover in vastgelegd. Dat is ook niet hun formele rol. Ze zijn toezichthouder. Dit kan niet. We hebben het ook laten toetsen. Dit kan niet. De Raad van Commissarissen zou niet statutair gezien het niet over kunnen nemen nu van de bestuurder. Maar er zal toch één het overnemen, Matte, toch? Er zou inderdaad ook één het moeten overnemen. Klopt. Nou, één van de leden van de Raad van Commissarissen? Nee, is geen optie. Vraag is nou wat aan wel de leiding overnemen mat. Nevens de OR is dat net zo'n groot probleem. We hebben een MT die het prima draaiende kan houden. Afgelopen maanden is het ook uitstekend gegaan. De heer Gerrits heeft afgelopen maanden zich ook niet laten zien in de organisatie. Heeft ook geen sturing gegeven aan de organisatie. Ja, dan moet je afvragen wat überhaupt afgelopen maanden de weerwaarde is geweest van de heer Gerrits. MT zou het prima kunnen. En nevens de ondernemingsrie met de Raad van Commissarissen zijn conclusie loeken. Klopt. Ja, zij zijn verantwoordelijk. Zij hebben de verantwoordelijkheid genomen om deze bestuurder aan te stellen tegen het negatieve advies in van de ondernemingsraad. Het is geen zwaargewicht bestuurder. Dat hebben we ook bij de Raad van Commissarissen gesteld. Ja, dit is onhoudbaar. Eigenlijk natuurlijk moment, zou ik zeggen. Wethouder Feitsma van de gemeente Ljouwert zei dat de aandeelhouders op korte termijn bij moeten komen om de situatie te bespreken. Nevens hem had de Raad van Commissarissen nou wel de leiding en zullen die in kwarten een geerkomst belezen om te zien hoe de interimperiode invuld worden moet.